brabbelt, arm niet omhoog, neurologische uitval. 47 jaar. Zo. Nou, zal de dokter wel denken, het is er toch niet gelukt. Wat? Oh Terug. ja. Ja. Nou, we zijn inderdaad lekker bezig geweest vandaag, Robin. Drukt hij anders ook tegen de stop aan, zou je dat? Nee, ik zag het niet. Deze die drukt hij, die gaat gewoon ineens naar rechts. Die drukt zo die ander tegen de stop. Kop naar links, naar rechts. Ik dacht dat hij zijn richtingaanwijzer aan had om aan de kant te gaan, Ja. maar die staat gewoon nog aan van net. Ik denk het ook. Kop naar links, naar rechts. Ik dacht dat hij zijn richtingaanwijzer aan had om aan de kant te gaan, Ja. maar die staat gewoon nog aan van net. Ik denk het ook. Er staat alleen ongeval, verder nog niks.
kan er niet meer bij komen vanwege, Ja, vanwege die bocht. vanwege de bocht. Uh, 50. Hebben jullie gezien dat de patiënt op nummer 3 binnen zit? Ja. Nee, dat is niks. Oh, er wordt gebeld. Dat staat heel zachtjes. Hè? Ja. Ja, dat maakt. Even kijken, dit is nummer 5. Oh, dat is nummer 3. Hier in ieder geval. Oh, hier is ze. Hoi. Degene die om wie het gaat is al onderweg naar het ziekenhuis. Oh, Die is bij iemand in de auto gestapt en onderweg. oké. Dit is langs elkaar gesproken. Ja, denk ik. ja, we hoorden dat ze bij nummer 3 binnen zouden zitten. Ja. Nee, ze is in de auto gezet bij iemand en die is onderweg naar Amersfoort. Oh, oké. Oh. Dus die Nou. zal er bijna aankomen, denk ik. Ja, dankjewel. Oké. Ja, Oké. Excuses. jo. Ja hoor. Heel bijzonder. Ja. Nou, even van aankomst, dan komt de politie ook net aan. Barbara, de patiënt, slachtoffer is al naar het ziekenhuis. Ja. Ja, ben iemand in de auto gestapt. Ik en, loop even naar de politie toe, die komen ook net aan. Joe, doeg. Nou, dan gaan we weer terug. Maar we gaan via de calamiteitenroute achterlange zijn. Dus niet dwars door het dierenpark. Gewoon doorrijden. Ja, geel hesje is geen garantie hier. Nee. Nou, eens even horen wat... Kan ik gewoon mensen volgen? Ja, nee, je moet gewoon helemaal recht doorrijden. Je ziet er vanzelf een bord buitenplaats naar links. Ja. En daar wordt u opgevangen. Prima, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Oh, dan komen we vlak bij de dino komen we normaal waarschijnlijk. Ja. En jij komt hier van die Ja, zo'n ring en dan gooien ze gewoon een hek open. Of je bij het apeneiland. Ja, ik kom alleen via de hoofdingang altijd als ik hier kom. Ja.
Maar het is wel cool hoor, dat je hier helemaal eromheen kan. Is, Hier heb je de olifanten. Dat is de olifant, ja. Dan kun je zo naar binnen rijden, zie je dat? Ja. Op zo'n olifant los hier. Zit er toch wel vast, hè? Kijk. Oh nee, we hoeven niet zo heel ver naar achteren. En dan? Ik zag daar een auto staan. Voorbij die kopiebak. Oh, oké. En een drempel dan dus? Oh, ze hebben een band kapot. Band kapot. Pijn op de borst, 3 keer eerder een infarct gehad, koudrillerig. Oh. Dat kan vast makkelijker. Hoewel. Ja, ik denk dat hij ons richting... Dat scheelt ook niet veel. via IJsselstein Dat scheelt ook niet richting veel. Montfort. Dan lijkt me dat ook een handige weg om te rijden. Even kijken, want je moet die kant op richting het ziekenhuis. En dan steek je de A2 over bij IJsselstein. Dat is voor mij dat is het snelst, zo stuurt hij ons ook. Ja, deze. Ja, dit rijden zo in plaats Ja. van dit. Ja, en dan ga je ook naar richting Lopik. Dat is denk ik wel handig, ja. Ja. Dan doen we dat. Beter dan wat slingerweggetje met het gladde weer.
En het is ook allemaal een keer niet naast de deur, hè? Nee. Ja, die gaat naar Nieuwegein zo meteen waarschijnlijk. Heb je kans dat die andere Ja, gewoon hij is- blijft liggen. Hij is bekend in Nieuwegein, ja. Er stond al een brengadres bij ook dan. Nee. Maar er stond wel in dat hij daar bekend was. Hij heeft pijn met de borst, alsof er een olifant op zijn borstkas staat. Hij pakt hem nu op en de tijd maakt eigenlijk niks uit. Nee, precies. Ja, dat geslinger is niks. Hij loopt er gewoon in. Doet het nou wat of... Ja, hij sprong net op rood. En gelijk op groen. Maar dat gaat toch automatisch? Nou, ja, volgens mij moet je denk drukken. Dus Nou, heb ik het idee hoor. ja, en hier moet je ook gewoon rechtdoor blijven gaan. Ja. Hij stuurt je zo meteen door IJsselstein heen, dat is niet handig. Ja, dan loop ik. Kunnen we even één keer op het totaal zetten dan, voor mijn idee. De totale route. Rechts naast het vlaggen. Ja, het is een beetje buitengebied van. Nee, maar op zich als we deze stukje omrijden, moet je alleen daar een stukje omrijden, Ja. zeg maar dan kun je wel alsmaar rechtdoor blijven rijden. Ja, precies. Ze moeten deze weg gewoon helemaal Het is blijven helemaal niet volgen. Het is helemaal niet handig via lopen. Nee. Dan ga je zo meteen, dan ga je linksaf. Bij, Deze tijdwinst hier, kijk, maar geeft er nou al aan. Zie je? ja, Dat is sneller dan het geslingerd binnen door. dan ga je links waar je straks rechts naar Montfort gaat. Dat is een aardige mist, je ziet het. Die mast niet eens helemaal. Nee. Dan ben ik ergens gekomen. Hier? IJsselstein. Vandaar. Ik dacht dat er iets met je was. Die straling uit die mast. Dat is het. Je ziet soms ook echt zo'n laagje op de weg liggen. Ja. Zo'n schuimend laagje. Mensen zijn straks wel ietsje voorzichtiger geworden. Want het regent ook niet heel hard. Het mies het lekker door, zo fijn voor de tuin.
Goed opgelet. Jammer hè? Het is allemaal spannend als er zo'n ding achter je zit. De rare opzetten aan deze weg. Ja, hè? Maar ik was gewoon deels de bol in de zak is overal. Ze doen het om de snelheid eruit te halen. Ja. Echt heel langzaam naar de bocht, hè? Dat is gaan glijden, hè? Ja. Je zit tegen het randje.